Zo, welkom bij een nieuwe aflevering van SK Carp Fishing. Dit keer gaan we vissen in een parkje. Aardig bestand. En ik ga het flink voeren. De eerste dag gaat er een halve kilo of een halve emmer in. En dat voor twee stekken. En dan gaan we iets afbouwen. En dan gaan we morgenavond zitten. Dus voor nu de tweede avond. Dus nu gaat er een derde emmer in. En het is voornamelijk duivenvoer en wat bollen. En dan hoop ik dat ik morgenavond met single hoekbeet of bijna single gewoon de eerste visser kan vangen. Het is heel simpel. Gewoon duivenvoer gekookt met een beetje zout. En dan 100 gram bollen. En dan gaan we over een groot oppervlakte verspreiden. Dus dan hebben ze wat te doen in ieder geval. Blijven ze in de buurt. Dus zie jullie zo. Nou, zo, dat ligt erin. Op naar morgen lekker vissen. Zo, even korte montage. Vis met BB inline lood met de eerste hengel. 135 gram. Vind ik wel een mooi gewicht om te laten prikken. Een stukje soepele onderlijn. Met daarin een straight point white cape van Hitch Monkey, vlijmscherp, met in dit geval dus eigenlijk een pop-up rig, maar ik vis hem dan nu op de bodem met een tijgertje en een bow en een stukje bolie. In dit geval doe ik een heel klein zakje aan met wat pellets voor extra attractie bij de haakaas. Zo, de andere hengel vis ik met een safety clip van PB. Altijd mooi om te zien dat er dan twee lijntjes uitkomen. Dus als je iets verspeelt, dan zal die altijd alles kwijtraken, behalve dan de onderlijn. Maar goed, dat is in ieder geval beter dan 100 meter lijn. Klein curve shanky, ook weer voor Rich Monkey. Met daarop twee tijgenootjes. Dat moet de truc doen op de andere hengel. Ook hierin doe ik weer een klein zakje aan. En dan moet dat gaan gebeuren. Hopelijk tot zo. Zo, nou. Sneller dan ik dacht, jongens. Het is niet te geloven, man. Ik heb die ene nog niet eens op de film gezet en de tweede hangt er al aan, jongens. Echt, dit gaat goed. Echt super dik. Nou, dit is niet. Nee, dit gaat nergens meer over. Nummer 3 hangt. Ik krijg het niet weg zo. Zo, ik heb even wat stress gehad. Gewoon 3 achter elkaar. Gewoon. Ik kom het niet bijhouden, jongens. Het past amper in mijn net, joh. Ik ga het snel even alles klaarmaken en dan wat foto's en wat video maken, joh. Even 3 achter elkaar gevangen. Nou, dit is de nummer 1. Echt een mooie schub. Mooie bouw ook. Valt op zich wel mee qua gewicht. Dat is de 8 kilo. Dus mooie vis, jongens. Wat. Nou, dit is de tweede van het stel. Ja, zal ik wel zeggen. Nog een mooie schub, hè? Nou ja, iets kleiner dan de andere, maar niet minder dan welkom. De Franse pannenkoek. Dit is een mooi klein spiereltje. Mooi klein spiereltje. En daar staat SK Carp Fishing voor, jongen. Spiegelkarpers. Nou, ik hou ervan. Zeker als het er zo uitziet. Hoppa. Super nice. En. Zojuist nummer 4 gevangen. Hier, klein krom schuppie. Maar niet minder welkom. Ik ga hem snel terugzetten. Misschien kan ik er nog even eentje vangen. Zie jullie later. Oh. Nummer 5 gevangen. Leuk schuppie. Ik ga nog één keer ingooien. En als ik dan wat vang, dan ga ik naar huis. En dan ga ik even voeren. En dan kom ik morgenochtend weer terug. Dus hopelijk tettet hij zo nog een keer af. En dan zien jullie me zo. Zo, goedemorgen allemaal weer. Nou, we zijn onderweg.
gisteravond goed gevangen. Ik had er 5 in 3 uurtjes tijd. 2 brasems en 1 missen. Maar we gaan weer even erheen. En dan gaan we eens kijken of het dan weer gaat lukken. Jongens, zie je er zo aan het water. Een van de 2 stekjes daar zo onder die boom. Met al die besjes. Je weet gewoon dat de karpen daar gewoon gaat komen. Zo, nou, het duurde even, maar de eerste ligt op de mat. Mooie schub. Dit keer gevangen op een Ronnierig met een white cape. Maar ja, het is gewoon een mooie vis, jongen. Net nummer 2 gevangen. Opnieuw een mooie schuppie. Weer op de Ronnierig. Helaas verspeelde ik er net eentje op mijn andere hengel. Maar het gaat goed, jongens. Dat is nummer 7 op deze stek. Lekker. Zo, bedankt voor het kijken van deze video. Ik heb flink goed gevangen op zo'n voerstek. Je kan zien dat dat soms echt wel verschil maakt als je maar genoeg voert. In ieder geval, vond je het een leuke video? Vergeet niet even een duimpje omhoog te doen. Ik zeg of te abonneren, want dan mis je in ieder geval nooit een video. Ik zeg zie jullie in de volgende video. Mazzel.